Aanpoten werd mogelijk gemaakt door Limburg Plant. Ja, beste kijkers, het is weer zoiets aanpoten. Januari is de maand van de kaai. Gezeten, ik heb al een wasentesje koffie van Diana gekregen. Ik ga eens kijken, want het gaat niets. Hey Diana! En hebben we ze doen? Ja. We hebben nog het laatste voor zussen zus, hè? Maar ik dacht dat ze nu niks mochten doen. Ja. Eigenlijk is het erg aan de late kant. Maar natuurlijk hebben we ook nog altijd gaat over van bloembollen. En het hyacinten, narcissen, het tulpen, het alliums. En nu gaan we links en rechts gaan we even goed nog het bollen in de grond doen. En ja, ze komen altijd goed. Dus Oh, dat is een goede tip. ja. Dus als ik nu nog even mis zo'n tuitje metneem, dan zou ik er nog een paar in de planten. Ja, ze droog bewaard werden, zussen. Beginnen nu al langzaam uit te komen, zussen. En als ze nu nog geplant werden, ja, dan hebben ze voor een maandje of 3, ja, dan komen ik gewoon prachtige rode tulpen uit de grond. Oh, dan moet je duidelijk een pakje rode tulpjes metnemen van Annie. Want dat vind je al niet leuk. Komen ze rond, ja, nee, Valentijn zou ik eens te vroeg, maar gaat later. Ja, dan moet je Valentijn nog investeren, maar dat maakt niet zo. Ja, ik zie in de bus alles eigenlijk anders aan inrichten, hè. Ja, we hadden nog een stukje bijgemaakt nu, hè. Ja, nu is de grond weer rustig geworden. Ja, nu kan ik heb er nu ook meer tijd even voor. Kan ik dit hele stuk gaan aanplanten. En natuurlijk wil ik het specialere soorten rhododendrons wat we hebben. Dus op de kar ook Susie. Kijk maar eens. We hebben zo'n exclusieve collectie rhododendrons. Daar hebben we het een keer over gehad. Ja, die blijven altijd mooi groen. En die gewoon dadelijk als allereerste gewoon die bloeien. Dus die wil ik ook hier in dit hele eerste stuk wil ik die neerzetten. Het gaat hoger groeien, blijft groen, bloeit heel mooi. En dat mooie aanvulling aan de rest van de tuin. Dus, Ja, en die kiekers, de trouwe kiekers van ons programma, die weten gegarandeerd nog wie voor dit hier hebben aangelegd aan een van de zoet zijn. ja, zeker. Dat is een paar maandjes geleden. Ja. Dus dan kunnen de beste even blijven liggen dat alles rustig weer en dan gaan we het vol zetten. Ja, even omplogen, rustig laten werden, de grond. En nu is het eigenlijk ook echt, ja, dus nogmaals de beste tijd voor te poten. Ja, dan weet ze dat je geen groen aan hebt, want dan komt de zon en dan komt de helpen. Ja, dat mocht ik komen Kijk, helpen. dat is natuurlijk fijn metgenomen. Zeker weten. We gaan hem dadelijk in schatbolletjes uitleggen. Dan kan er de tulpen en de narcissen en de hyacinten kan er gaan poten. En de rest, de rest van de tuin, het onderhoud. Dat is een behoorlijke berggeur. Ja, het zijn er nogal veel, ja. Dit is de onderkantje. Dat moet altijd zo blijven, want hier zie je dat eigenlijk de tulp al omhoog gekomen is. Zie je? Dus wat doen we? We maken een gaatje. Dus ook dat ze hem... Het is wel handig, hè? Het Fifi Mus. Altijd een beetje goede potgrond voor erbij. Het mengen. Dus zo. En dan gaat inderdaad hier zo heel duidelijk dat de tulp eigenlijk al omhoog gekomen is. Dus dit is de onderkantje. Dan moet hem leeg. En dan zit er hem in die grond. En dan gooi je hem weer toe. Ik heb dat bloemetje daar net zo rood wie de negeltjes. Ja. Ja, mooie kleur. Dus, Wat zit dit ook alweer? dit zijn hortensia's. Oh, dat zie je niet met die fijnkleuren. Nou ja, dit is de limelight. Ja. En dus ik heb ze nu van mooi laten staan. Ik vind het dadelijk ook schoon als die tulpen uit gaan komen. En dan heb ze aan hier dat beetje dat... Ja, je moet dat zeggen. Je noemt het nog even het skelet van de bloemen nou. Ja. En als die bloemen uitkomen, ja, later nog knippen we ze terug en dan gaan ze opkomen. Maar dit is eigenlijk een beetje het wintertafereel. Als we dit nu zo afknippen, ja, dan is het een heel kale vlakte. Dus Die kunt je gewoon even laten staan dan en dan is ook beter voor de TZ plantjes. gewoon even knippen. Beter voor de plantjes. Als ze nu knipt, kunnen ze in gaan vrezen. Dus laat ze gewoon staan. En ik vind het wel een beetje karakteristiek nu in deze tijd van het jaar. Dus Ja, maar die Sinterknotjes, daar hebben ze dan allemaal... ja.
hebt ze Ja. wel gesnoeid. Ja, die zijn wel gesnoeid inderdaad. Het zijn de bolle liquidambers. Amberbomen in een bolvorm. En die moeten om de paar jaar moeten die in stuk geknipt werden. Niet ieder jaar. Maar dit jaar wordt wel echt in de beurt, dan schroeien ze met gans in elkaar. Wat zegt die jongen eigenlijk, Diana? Dat zijn lavendelston. Die heb ik nu zo gelaten even. Die werken het grauw-griezig in de winter. Maar die knippen we dadelijk zo rondje maart en werden die gans stuk geknipt. En dan kunnen die ook niet invrezen. Ja, dan krijg ze de Schwanse lavendel. En eigenlijk wat ze nu zien, het struiksje nu, dat formaat, het wordt dadelijk ongeveer 1,5 zo groot. Dus dat groeit ook ieder jaar. Dus toch nog wel even werk in de tuin, zal ik zeggen. Ja, het is zelfs ja, tuurlijk. En het werk moet ook gebeuren, hè. Dus, Ja, dan kunnen ze niet laten liggen. nee. Maar ja, de boven zo weer, want het is zo'n hulp te geven. Ja, ik hoop het. Ik heb helemaal goed. Ja, Diana, die zit best nu eigenlijk goed en zitten zoals ze wilt hebben. Ja. Een beetje met kleurschakeringen. Hier ook weer een prachtige kleur rood. Oh, Ja. vandaag is de rode dag. Vandaag is rood, De hè? dag van de liefde. Ja, de kleur van de liefde. Het gaat dus goed, jongens. Ja. En die rode dendrons, is dat veel ongroot aan? Nee, eigenlijk niet. Dus waarom nu is het veel dat ze in het ooieren. Wat die staan. Het is wel zo dat ze eigenlijk als ze uitgebleut zijn, dan zouden ze in principe direct die ooie dingen eruit moeten plukken. Ah ja. Ja. En ook dat ze weer hebben ook af en toe achterstallig onderhoud. En daar hebben we geen titel voor, dat is het juiste. Eigenlijk hadden die eruit geplukt moeten worden. Als ze dat dus, dan krijgen ze ook eigenlijk meteen weer direct nieuwe bloemen. Dus hier komen dadelijk wel bloemen in. Hè. Dus Dus dat vergeet dan, komen er niet zoveel in. ja, dan ziet het gaat rommelig uit. Ah, dus, zo. maar goed, het is veel werk hè. Dus al die bloemetjes eruit plukken als die uitgebleut zijn. Ja, Diana, januari, zoals ze zeggen, is niks te doen, maar in de hoofd kun je het gewoon bezig houden. En de hoofd kan zich heel goed bezig houden. Het is wel dat sommige dingen, dan zou ik nu nog niet snoeien. Die grasjes bijvoorbeeld nog niet. Eigenlijk de gewone boerenhortensia's ook nog niet, want die kunnen het gewoon invrezen. Zou ik wachten tot maart ongeveer. Maar nu gaat onderhoud kent ze nogal doen aan het poten. Het belangrijkste is nu gewoon om dingen in de grond te zetten, nogmaals. Ondanks de kooi. Ja, als een beetje goed doorwerkt, krijg ze dan nog warm. Ja. Dat is een goede tip. Dan krijg je het goed warm. Het gas is duur. Ja. Dus flink poten, flink aan de gang in de tuin, zal ik zeggen. Zeker. En ik zal zeggen, blijf gezond, beste kiekers. Ja. Oh, dat heel te gezond is in de tuin in de gang. Dat helpt ik gezond. Dat heel te gezond. Ik zal zeggen, tot de volgende keer bij Aanpoten met Diana. En Ton. Aanpoten werd mogelijk gemaakt door Limburg Plant.